Kim vindt mama zijn het allermooiste en alleroverweldigendste ooit. De komst van haar zoontje heeft niet alleen haar leven, maar ook haar persoonlijkheid veranderd. Zo is ze sinds ze moeder is een stuk geduldiger en liever. Stanley en ik zijn beiden niet op ons mondje gevallen, maar in plaats van ruzieën waar Brooklyn bij is, geven we elkaar nu een kus en parkeren we het gekibbel tot later, als Brooklyn naar bed is. Vaak is de storm dan al gaan liggen, zegt ze in het tijdschrift van Chantal Jansen. Hoewel het model eenmalig een uitzondering maakt voor het interview en de bijpassende fotoshoot, deelt ze dus normaal het gezicht van zo'n lief niet op social media. Het internet is een gekke plek. Je hoort de raarste verhalen over pedofielen en kinderontvoerders, dat ze door social media precies weten waar het kind is op wie ze het hebben gemunt, zo verklaart ze haar keuze. Het liefst pronk ik met Brooklyn als Simba op de koningsrots. Maar ik ben heel beschermend. Haar partner Stanley denkt daar net zo over. Die sluit Brooklyn het liefst op tot zijn 18e. Qua opvoeding zitten we op één lijn, aldus Kim. Brooklyn kwam ter wereld met hulp van IVF. Natuurlijk zwanger worden was voor Kim geen optie nadat eerder haar eileiders werden verwijderd omdat er iets mis bleek te zijn. Kim, die altijd al geloofde dat ze moeder zou worden en zelfs een visioen daarover had, wist al voordat ze zwanger was dat ze een jongetje zou krijgen. Het traject duurde ook niet lang, na 2 keer was het raak. Tegen het einde van de zwangerschap werd het alsnog spannend toen bleek dat Brooklyn in een verstrengeling lag en de navelstreng 5 keer om zijn nekje zat. In het ziekenhuis smeekte Kim om een geplande keizersnede, maar dat deden ze niet zomaar. Pas na 2 lange dagen discussie voeren werd ze gehoord en kwam haar zoontje met een geplande keizersnede ter wereld. Hij had de rode striemen letterlijk in zijn nekje staan, vertelt Kim. In de rustkamer zei de verpleegster dat de navelstreng maar 80 centimeter lang was. Het was nooit gelukt via de natuurlijke weg.